Jij hebt je deur gedaan of je raam heb je geschilderd. 2 of 3 uur later is dat droog. En vervolgens wil je hem 's avonds dicht doen. En de volgende dag doe je hem open. En is die helemaal, zijn die rubbers helemaal vastgeplakt eraan. En dat je denkt, hoe kan dat nou? Dat ding was droog. Schildersbedrijf Edens, de vakman voor uw woning. Deze aflevering wordt mede mogelijk gemaakt door Kip Tape. Kip, hecht aan kwaliteit. Heb je tips voor het afplakken van rubbers bij ramen? Of plak je die niet af? Jazeker, die kun je afplakken. Ook weer wederom met deze. Omdat deze een acrylaatlijm heeft. Ik heb een keer een vraag gekregen van een kijker. En die had dus foto's meegestuurd. En die had alle rubbers afgeplakt met de verkeerde tape. Nou, die is dus zeker al 3 dagen bezig geweest. Om van 1 rubber de lijmresten te verwijderen. Want het was alleen maar ellende. En het papier bleef daarop haken. Nou, ik heb gezegd, je moet voortaan deze gebruiken. En als je nou dat toch per ongeluk hebt gedaan. Of iemand anders heeft dat voor jou gedaan en je hebt lijmresten. Dan kun je het enige wat je dan nog proberen kunt doen. Is te zorgen dat je het met terpentine probeert weg te poetsen. Ja, en kijken of je het dan wegkrijgt. Maar je begrijpt wel, als hier nog papier op zit, dan wordt het al een stuk lastiger om eerst door dat papier heen met terpentine eroverheen te gaan. En dan vervolgens nog proberen dit te verwijderen. Dus je zult hier toch een mesje of zo voor moeten gebruiken om dit weg te krijgen. En uiteindelijk kun je het wel wegkrijgen, maar die ellende wil je niet hebben. Dan zeggen ze, ja, die dure tape. Nou, misschien kost die tape je, als ik er nog een beetje wat wil verdienen, kost je misschien €7. Ik weet het niet precies zo in mijn hoofd. Maar dan verdien ik er misschien al bij elkaar 50 cent voor dat rolletje. Maar jij hebt jezelf 3 dagen ellende bespaard door een keer iets meer uit te geven. Dus dat is even heel belangrijk, mensen. Dat je goed materiaal inkoopt, maar ook de juiste materiaal voor de juiste ondergrond. Dat je dus niet bijvoorbeeld de Ultrasharp is voor de muren. Ik noem maar even wat. Hè. Dus die kun je de muren opzetten. Daar zit een gel op. Die gel die zet uit. En daardoor krijg je ook mooie scherpe lijnen. Als je die gaat gebruiken op het glas, nou kan ik je alvast zeggen dat die heel veel lijmresten gaat achterlaten. Want daar is die niet voor gemaakt. Dus je moet wel weten, waar gebruik je die tape voor? Nou, en voor de meeste onderdelen kun je dus deze doen. En dan kun je dus ook die rubbers mee afplakken. Als je bijvoorbeeld een deur hebt gedaan, dan kun je die rubbers aan de binnenkant afplakken. Waar die deur in komt, of bij een raam waar die dan in de rubbers inkomt, in de tochtstrippen, plak je die tochtstrippen mee af en dan kan die deur rustig doordrogen. Want die rubbers, die hebben namelijk, omdat ze flexibel zijn, die hebben een weekmaker in zich. En die weekmaker, die zorgt dat die verf weer week wordt. Dus jij hebt je deur gedaan of je raam heb je geschilderd. Dan ga je voelen, je hebt je 's ochtends al gedaan. 's Ochtends heb ik netjes gedaan. 2 of 3 uur later is dat droog. En vervolgens wil je hem 's avonds dicht doen. Dan denk je, nou kan ik hem mooi dicht doen. En de volgende dag doe je hem open. En is die helemaal, zijn die rubbers helemaal vastgeplakt eraan. En dat je denkt, hoe kan dat nou? Dat ding was droog. Dat komt omdat die rubbers weekmakers hebben. En deze tape, als je die dan brengt op die rubbers, dan kun je rustig dan wel dat raam dicht doen. En de volgende dag zo snel mogelijk weer even openmaken. Maar die weekmakers, die maken dus die verf niet meer zacht. En daardoor kan dat verf beter doordrogen. En dan haal je na 1 of 2 of 3 dagen haal je die tape van die rubbers af. En dan is je probleem gewoon netjes opgelost. Als je deze kozijnen gaat schilderen, dan zie je dus dat het grijze ben ik hier gestopt. Maar je gaat altijd net even een klein millimetertje, waarschijnlijk net om die hoek heen. En dit gaat plakken op de rubbers van het raam. Dat heb je natuurlijk helemaal rondom. Dus dat kan best wel gaan plakken. Als je er nou voor zorgt dat je hier plakband op plakt op de rubbers. En deze is inmiddels nu al droog, dus die kunnen wij er zo afhalen. Kijk, en je kan zien dat de vorige keer niet afgeplakt is en daardoor is hij dus nu nog vies. Maar als je dat randje netjes afplakt, dan kan dat grijze gedeelte, ook al is die droog,
kan niet tegen de rubbers aankomen rechtstreeks. En dan heb je dus gewoon mooie schone rubbers daarin. En zo voorkom je dus dat de ramen of de deuren gaan plakken. En wanneer dat gebeurt, dan krijg je natuurlijk een stukje spanning op die ramen, waardoor de naden dus in gaan scheuren. Dus op deze manier kun je het voorkomen. Hier in het midden leer je hoe je nieuwbouwkozijnen kunt schilderen. Abonneer je op mijn kanaal, zodat jij geen fouten hoeft te maken. En gun mij nog zoveel mogelijk duimpjes. En ik zie je in de aflevering hiernaast. Adios!